We gaan verhuizen. Ik wil helemaal niet verhuizen. Maar je krijgt een horloge van de buren. Ja, nu wil ik wel verhuizen. Ha! Stel u voor! Hallo, ik ben Roland, ik ben 17 jaar, mijn naam is Duik en ik ben gay. Zit je nieuw hier? Nee, ik ben Max. En maar ik bedoel, woont je hier nog maar pas? Ja, Wat je rondleiding? morgen misschien. Maar kijk wat ik van mijn vader heb. Kijk wat ik van mijn vader heb gekregen. Wauw, Zie je? ziek. Tot morgen, hè. Tot morgen. Ah, mijn arm is eraf. Ah. Tepels. Oh Ja. Doe wat ik wil. Kutkind. Ga naar buiten. Ga weg. Ga mijn leven. Klaar. Oh. Dat is een wacht. Oh ja. Houd die deur dicht. Als je in één keer binnenkomt. Ja. Ja, hallo, zeg jij meneer King? Ja. Kom ik hier doen? Ik kom een gunst vragen. Wat voor gunst? Ja, ik wil dat Eva Krijver verliefd op mij wordt. Maar ik ben te lelijk en die wil niet verliefd op mij worden. Oké, maar Ik wil wel een tegenprestatie dan. wat dan, hè? Uw eerstgeboren kindje. Ja, is goed. Want ik hou van kindjes. Is goed voor mij, hè? Als je mijn kind wil, ja, door krappen maar, hè? Maar mag ik alles doen wat ik wil daarmee? Alles. Alles wil jij doen wat je daarmee wilt. Als Eva Krijver maar neukt.